Stel ik voor dat we gewoon gaan beginnen. Allereerst, wie zijn wij? Ik ben Ron Buis. Er staat waarschijnlijk ergens bij jullie in beeld dat ik Jolanda Wals ben. Maar dat heeft een technische achtergrond. Ik moet even mijn account gebruiken. Maar ik ben Ron Buis. Ik ben een van de reisleiders bij Fotografie Reizen. En ja, qua fotografie heb ik mezelf gespecialiseerd in landschapsfotografie. En ja, toen ik dat eenmaal deed, toen bleek dat dat blijkbaar succesvol was, want er volgden opdrachten, publicaties en vragen om lezingen te geven. Dus nou, ja, hele leuke ervaring. Ik heb ook gemerkt dat ik het heel leuk vind om de kennis die ik heb opgedaan weer over te dragen aan anderen. Dus onder andere aan de deelnemers van de fotoreizen bij Fotografiereizen. Nou, workshops, cursussen en lezingen doe ik. En natuurlijk ook de reisleiding bij de fotoreizen. En lezingen doe ik vaak over mijn reisfotografie. En ja, dat is meestal met twee en de laatste tijd drie vrienden gaan we vaak even elk jaar even op pad. En proberen we mooie locaties te bezoeken. En Schotland is mijn favoriete bestemming. En dat treft, want Schotland is waar we het nu over gaan hebben. Geef ik nu even het woord aan Willemke. Ja, goedemiddag allemaal. Ik ben Wilke. Ik denk dat jullie wel kunnen horen dat ik uit Friesland kom. Van kind af aan ben ik al aan het fotograferen en mijn andere passie is reizen. Nou, hoe mooi is het dan dat je dit kunt combineren voor fotografiereizen? Ja, en ik mag ook graag mijn kennis delen en ik denk. Of ik hoop jullie eens een keer te zien op een van de reizen. En Schotland zullen we vast nu met heel veel enthousiasme wat van Ron horen. Dus mocht je vragen hebben, stel ze in de chat. Ik ga ze proberen te beantwoorden. Als ik denk, nou, ik moet hem even doorzetten, dan zet ik hem door naar Ron. Ron, dan geef ik jou het woord weer. Yes, dankjewel. Nog even melden dat ook vanmiddag aanwezig is Jan Meiborg. Oh, waarom gaat dit nou ineens vanzelf verder? Dat moet niet. Jan Meiborg zie je hier in het klein. Ik weet niet of jullie mijn muis ook kunnen zien. Tweede rij, tweede van rechts. Jan is ook aanwezig in de meeting vandaag. En hij zal in principe in de achtergrond aanwezig zijn. Maar het kan zijn dat hij ons ook nog wat dingen zou kunnen gaan vertellen vandaag. Nou, even iets over fotografiereizen. Vooral voor degenen die nog geen reis bij ons gedaan hebben. Wij organiseren fotoreizen over de hele wereld. En eigenlijk speciaal voor hobbyfotografen. We hebben een team ja, super enthousiaste fotografen die als reisleider jou begeleiden. En ja, als je een reis bij ons boekt, dan ga je dus op reis met reisgenoten die eigenlijk dezelfde passie hebben, die ook willen fotograferen in een mooie omgeving met gelijkgestemden. Ik vind het eigenlijk altijd heel belangrijk om even te melden dat wij lid zijn van branchevereniging Reisgarantiefonds, lid van de Calamiteitenfonds. We hebben een aansprakelijkheidsverzekering voor de reisbranche. En ja, dat zijn toch wel dingen die niet alle kleinere ja, zeg maar, reisorganisaties hebben. En dat, nou, is wel een teken dat je met ons vertrouwd en veilig op reis gaat. We hebben heel veel fotoreizen in ons ja, assortiment, zeg maar. Nederlandse reizen, dat zijn. Nou, waarom gaan we nou hier? Yep, zo. We hebben Nederlandse fotoreizen, dat zijn vaak zijn dat weekenden. Daarnaast hebben we binnen Europa hebben we een heleboel leuke bestemmingen waar Schotland er één van is. En we hebben ja, buiten Europa hebben we ook nog hele mooie reizen. En
Dat zijn deels stedenreizen, het zijn landschapsreizen, het zijn natuur, wildlife reizen, allerlei verschillende soorten reizen hebben wij in ons, ja, in ons assortiment zitten. En daar zijn ja, eigenlijk voor elke fotograaf zit er wel iets bij. De Schotlandreis waar we het nu over gaan hebben is met name een landschapsfotografie reis. Wat zijn dan de voordelen als je met fotografiereizen op pad gaat? Je krijgt een uitgebreide beschrijving van de fotoreis met tips. En dat zijn ook, er is ook een naslagwerk waarin je een heleboel dingen ook na de reis nog eens rustig kan teruglezen. Je wordt volledig ontzorgd. Je kunt je volledig richten op de fotografie. Alles is voor je geregeld. Wij zorgen ervoor dat we op tijd bij de restaurants zijn, bij de hotels zijn. En nog belangrijker, dat we op tijd, op de goede momenten, bij de locatie zijn om de mooie foto's te maken. Dat alles is dan onder begeleiding van professionele fotografen. En die kijken met je mee op je camera-schermpje. Dus we kunnen tips geven aan de hand van de foto's die je gemaakt hebt. Maar we geven ook vooraf tips. Of op locatie, wat er nou specifiek is aan die locatie, daar hebben we dan nog tips voor. Het is een fotoreis, dus we nemen rustig de tijd om te fotograferen. Het is niet zo dat je het busje uitgelaten wordt en 10 minuten later weer terug moet zijn. Nee, we zijn daar juist om te fotograferen. En zoals ik net ook al zei, we zijn ja, de hele tijd op pad met gelijkgestemden. Iedereen wil de tijd om foto's te maken en iedereen wil foto's maken. Daar zijn we voor op pad. Wat heel leuk is, is dat we regelmatig tijdens de reis ook een fotobespreking doen. En dat heeft eigenlijk heel veel, daar kun je heel veel van leren. Je ziet wat anderen zien en nou, daar komen we later in de presentatie ook nog wel even op terug wat er tijdens de fotobespreking allemaal gebeurt. Ander voordeel van ons, wij nemen altijd een reservecamera mee. We vinden dat het is een fotoreis, dus je moet kunnen fotograferen. Als jouw camera het even niet doet, dan kun je het een van ons lenen. Heb je geen statief, wat echt wel handig is bij deze reis om wel te hebben. Nou, dan kun je er een van ons lenen. Moet je even bij de boeking moet je dat even aangeven. En dan zorgen wij dat er een statief voor je is. We nemen ook altijd sets met filters mee. Die je kan lenen tijdens de fotosessies. En dan kun je die filters gebruiken. Nou, naslagwerk heb ik net al genoemd. Ja, er zijn best wel wat organisaties die hebben vluchten, bootovertochten, logies en ontbijt niet inbegrepen in hun prijzen. We krijgen nog wel eens de feedback dat wij duur zijn, maar dan, nou, als je dan gaat kijken, dan is die andere organisatie waar ze het mee vergelijken, daar heb je bijvoorbeeld de vluchten niet bij in zitten. En bij ons zit dat allemaal altijd inbegrepen. Nou, wat wij belangrijk vinden is dat je tijdens zo'n reis iets bijleert op fotografiegebied. En we zullen ook altijd vooraf vragen waar je op hoopt, wat je zou willen leren tijdens de reis. Zodat wij daar als reisleiders ook op kunnen anticiperen en kunnen kijken hoe we je daarbij kunnen helpen. Ik vind het ook belangrijk dat het gezellig is. Het is wel een vakantie. Dus we zijn niet alleen maar de hele tijd aan het werk, zo gezegd. Het is ook echt vakantie. We vinden het belangrijk dat je nergens om hoeft te denken, behalve je fotografie. En voor de rest zorgen wij dus, nou, dat we daar komen waar we moeten zijn en op de juiste tijden. En ja, het mooiste is dat je niet alleen met hele mooie foto's, maar ook met een, ja, zoals we het hier noemen, een totaal wauwgevoel weer thuis komt. Dat je gewoon echt een ontzettend leuke tijd hebt gehad en niet alleen maar tijdens de momenten dat je aan het fotograferen bent. Voor elke reis maken we vooraf een WhatsApp-groep. Dat is heel handig om aan iedereen, nou, tijden van bijvoorbeeld ontbijt, diner, vertrektijden aan elkaar door te geven.
is ook heel leuk om, om foto's met elkaar te delen. En ontstaat eigenlijk altijd ook binnen die WhatsApp-groep weer een leuke sfeer. Sommige mensen willen dat niet. Die willen niet in een WhatsApp-groep. Nou, dat is uiteraard ook prima. Laat het dan even van tevoren aan ons weten. En dan, dan zorgen de reisleiders ervoor dat je op een andere manier op de hoogte wordt gehouden buiten die WhatsApp-groep om. Geen vragen tot nu toe, Willemke? Nee, het is allemaal heel duidelijk. Nou, dat is mooi. Ja. Dan gaan we nu even in op eigenlijk wat we tijdens de reis te zien gaan krijgen. En de fotoreis Schotland bestaat eigenlijk uit twee van de bekendste gebieden die Schotland maken, zo gezegd. En het eerste gebied waar we heen gaan is het gebied van Glencoe en Rannaghmore. En daarna rijden we door naar Skye, naar de Isle of Skye. En wat je hier op deze foto ziet is het Glenfinnan Viaduct, waar we noemen het maar de Harry Potter trein langs komt, de Hogwarts Express. Nou, als jullie de Harry Potter films kennen. Harry Potter films kennen, dan weet je dat. Nou, dan kun je weten dat dit viaduct in die film voorkomt. En dat is een scène waarin Harry in een vliegende auto zit en door de bogen van dit viaduct heen gaat. En we proberen er uiteraard voor te zorgen dat we bij dit viaduct komen op het moment dat er ook daadwerkelijk een stoomtrein overheen rijdt. En dit viaduct is eigenlijk een beetje, op de reis van Glencoe naar Skye toe. Dus op de dag dat we die kant op gaan, dan komen we ook hier langs. Schotland en dan eigenlijk ook met name het gebied van Glencoe staat bekend om ruige, woeste landschappen. Leeg, weinig boomgroei, maar super, super sfeervol qua beeld, hoe het aandoet. Een van de dingen die vaak gezegd wordt over Schotland, het regent er altijd. Nou, dat is ten eerste niet waar. Het regent er eigenlijk bijna net zo vaak als in Nederland. Maar regen is eigenlijk in Schotland helemaal niet zo erg. Want als het veel regent, als je een regenachtige dag hebt, dan heb je de bewolking die langs die bergtoppen gaat. Vaak kun je vanuit een vallei kun je aan de andere kant de regen zien. Hartstikke sfeervol, hartstikke mooi. En hartstikke mooi om daar foto's van te maken. De kunst is dan een beetje om de buien voor onszelf te ontwijken. Maar inmiddels hebben de reisleiders daar aardig ervaring in. Je zal best wel een keer nat worden tijdens zo'n reis, maar hey, als je dit soort mooie sfeervolle beelden kan maken, dan lijkt mij eerlijk gezegd niet zo'n probleem dan. We proberen dus het mooie licht rondom zonsopkomst en zonsondergang en met het gouden uurtje proberen we zoveel mogelijk mee te nemen. Betekent dat we ook regelmatig eens een keer vroeg uit de veren moeten om op het moment dat het eerste licht op zo'n berg schijnt, om er dan ook daadwerkelijk te zijn. Het gebied van Glencoe kent een heleboel hele mooie bergen. Degene die je hier in beeld ziet, zometeen komt ergens de naam van die berg ook nog wel in beeld. Ik ga niet eens proberen om de naam uit te spreken. Het is me nog nooit gelukt. De Schotten lachen mij altijd uit. Maar gelukkig noemt iedereen hem met een soort bijnaam The Bugle. En als je dat onthoudt, dan komt het goed. Nou, en behalve bergen hebben we natuurlijk ook meren, rivieren, watervallen. Dat zijn allemaal dingen die op het programma staan tijdens de reis naar Schotland. Ron, er wat gevraagd hoe vroeg je dan op pad gaat. Maar dat hangt ook een beetje af van de periode wanneer je, denk ik, in Schotland bent. Ja, dat klopt. Waar je op moet rekenen. Kijk. Als je in Nederland voor een zonsopkomst op pad zou gaan, dan wil je er ongeveer 3 kwartier van voor zonsopkomst zijn.
Dat hoeft gelukkig vaak in het bergachtige gebied niet, omdat het na zonsopkomst nog rustig 3 kwartier tot 1 uur kan duren voordat het eerste licht daadwerkelijk op die berg zichtbaar is. Maar ja, in de periodes waarin we gaan, ja, zal het wel betekenen dat we. Dan moet ik even uit, maar even. Jan die wil soms 5 uur op pad. Ik Wat denk zei je? dat dat. Jan die zegt ik soms 5 uur in Ja. de ochtend. Ja. Maar het hangt dus af van het moment waarop we gaan. In de herfst wordt het natuurlijk wat later licht. En we kunnen gelukkig vrij goed nagaan wanneer het eerste licht op de bergen schijnt. Op de plek waar we willen zijn. En daar zullen we dan rekening mee houden. Maar ja, het kan dus inderdaad zijn dat we eens een keer om 5 uur het bed uit moeten. Nou, dat was een heel klein beetje over Glencoe. Dan hebben we ook nog Skye. En dat is ja, eigenlijk een van de meest iconische en de meest bekende gebieden voor landschapsfotografie in het Verenigd Koninkrijk. En mooie kusten, mooie rivieren en ook hier weer heel veel watervallen. En een van de foto's of de foto die je hier nu ziet, is ook een van de bekendste locaties. Dat heet de Old Man of Stour. En dat is ook een gebied waar we, of een locatie waar we uiteraard heen zullen gaan. Vooraf krijg je een uitgebreide beschrijving van de hele fotoreis. Tips en informatie, zoals wat voor fotoapparatuur zou je mee moeten nemen, kleding, geldzaken. Dat is allemaal informatie die je vooraf al krijgt. En ja, zoals eerder gezegd, we proberen je helemaal te ontzorgen. Alles is geregeld en jij hoeft alleen nog maar je te richten op de fotografie. Nou, hoe ziet dan de reizer eruit van dag tot dag? Even belangrijk om te vermelden, we hadden deze reis altijd in 6 dagen. Maar op basis van feedback van zowel deelnemers als ook reisleiders, hebben we besloten om de reis te verlengen naar 8 dagen. En dat geeft ons eigenlijk een extra dag in Glencoe en een extra dag in Skye. En ja, er zijn gewoon zoveel mooie locaties waarbij we in 6 dagen, ja, naar ons gevoel eigenlijk net te veel locaties niet kunnen bezoeken. En door er 2 dagen extra van te maken, geeft ons dat wat meer mogelijkheden. En het geeft ons ook wat meer vrijheid om ons aan te passen aan de omstandigheden. En dat is ook fijn, want dan kunnen we bijvoorbeeld, nou ja, stel dat we een keer een mistige ochtend hebben. Daar is een hele mooie locatie voor in het gebied van Glencoe. Maar als we net die dag andere locaties moeten bezoeken, omdat we bijvoorbeeld al naar Skye moeten, ja, dan lukt dat niet. Maar met een extra dag heb je weer extra mogelijkheden en extra kansen om je aan dat soort omstandigheden aan te kunnen passen. Nou, dag 1 begint uiteraard met ontvangst op Schiphol in de vertrekhal. Dan vliegen we in de ochtend vliegen we naar Glasgow. Het is iets meer dan 1 uur vliegen. En in verband met het tijdsverschil kom je bijna op hetzelfde moment aan als dat je vertrokken bent. Nou, je kunt in de hal, daar is al een pinautomaat. Maar je kunt op veel plekken ook gewoon met je pinpas betalen. En dan is er een eerste stop bij de Drovers Inn. En die zie je hier in beeld. Hele mooie oude inn. Waar we en eten en ja, eigenlijk even een introductie kunnen doen. En ja, als het weer het toelaat, kunnen we daar ook even alvast wat eerste foto's maken. De Drovers Inn is een typisch Schotse inn met bediening in Schotse kilt. Dus dan hebben we die kennismaking ook direct gehad. We doen de briefing, voorstelronde. Neem de camera mee, want het is daar binnen ook zeer fotogeniek en er is binnen van alles te fotograferen. Dan rijden we door en richting Glencoe en maken we even een klein zijsprongetje naar Kilchurn Castle, een ruïne met een mooie berg op de achtergrond.
En ja, afhankelijk van de omstandigheden kan de berg of een laagje sneeuw hebben of niet. En de volgende foto laat hem onder iets andere omstandigheden zijn zien. Het Kilchurn Castle ligt aan Loch Awe. En nou, hier is de andere foto. Hier kunnen we alvast onze eerste landschapsfoto's maken. Als het mooi weer is, dan mooi rustig weer is, dan heb je een mooie weerspiegeling. En je kunt hier al gebruik maken van fototechnieken, zoals bijvoorbeeld plaats iets in de voorgrond om meer diepte aan de foto te geven. En dat is wat in deze foto al gedaan is. Nou ja, we nemen hier ruim de tijd om te fotograferen. En dat doen we eigenlijk op alle locaties. En we checken ook altijd even bij iedereen. Ben je tevreden met de foto's die je gemaakt hebt? En als dat niet zo is, nou, dan kunnen we nog even wat langer blijven om te kijken of we dat ook nog voor elkaar kunnen krijgen. Nou ja, dat is toch wel het grote voordeel van een fotoreis. En je hoeft niet, je hebt geen drammende groep deelnemers in je rug die eigenlijk weer de bus in wil. En we zijn met z'n allen aan het fotograferen. We willen met z'n allen die mooie platen maken. Nou, gevorderden die kunnen direct aan de slag. Degenen die zich als beginner hebben opgegeven, die zullen we als reisleiders en begeleidend fotografen zullen we die helpen om ook hier de mooie foto's te maken. Je ziet hier een van de deelnemers aan onze reizen die gebruikt filters. Nou, heb je die zelf, dan kun je daar natuurlijk mee aan de slag. Heb je ze niet, maar wil je ze wel gebruiken, dan kan je ze van ons lenen. En dan leggen wij ook uit wat ze doen en wat je ermee kan. Schotse Hooglanders. Als we ze zien, dan gaan we uiteraard stoppen. We kunnen helaas geen garantie bieden. We weten een paar plekken waar ze wel staan. Maar ja, daar staan ze ook niet altijd, omdat ja, de veehouders ook weer verschillende gebieden hebben waar ze de hooglanders laten grazen. Maar mochten we ze zien, dan gaan we zeker proberen om ze om te stoppen, om ze vast te leggen. En dan gaan we verder richting de Highlands. En dan komen we op een gegeven moment, ja, er is eigenlijk één soort van haarspeldbocht in het hele traject. En dan gaan we een stukje de hoogte in. En dan komen we op, ja, in de Highlands. En daar vinden we heel veel van dit soort meertjes, zoals je die hier ziet. En nou, als we onderweg mooie dingen zien, dan zullen we ook weer stoppen. Dit is het gebied van Rannoch Moor. En daar heb je dus een heleboel van dit soort ja, watertjes met kleine eilandjes, rotsen, heel fotogeniek allemaal. Ja, daar waar er mooi licht is, waar er mooie dingen gebeuren, zullen we onderweg naar Glencoe, zullen we al stoppen. Nou, het grote voordeel van het gebied van Glencoe is dat daar een heleboel mooie locaties heel dicht bij elkaar liggen. De hele vallei van Glencoe is zo'n 16 kilometer lang. En in die 16 kilometer ja, zitten eigenlijk bijna alle fotolocaties van dat gebied. Dus het is ja, ontzettend makkelijk om vanuit het hotel die locaties te bereiken. En we hebben mede door die extra dag hebben we gewoon ook alle gelegenheid om het gebied rond Glencoe te verkennen en te fotograferen. Dit meer, Loch Achtriochtan, ligt vlakbij, tenminste het hotel waar we het meest naartoe gaan, ligt deze vlakbij. En ja, dit is dus voor zonsopkomst ook een hele mooie locatie. En nou, omdat hij vlakbij het hotel is, scheelt het alweer, dan hoeven we dan niet om 5 uur 's ochtends op. We proberen als we in het hotel zijn, om dan eigenlijk ook vrij snel een uitlegsessie te doen. Ook weer op basis van een presentatie.
Een masterclass over compositie en landschapsfotografie. Met als doel dat we, ja, dat jullie als deelnemers eigenlijk vanaf het begin alle tips en trucs al gehoord hebben om zelf mooie foto's te maken. En uiteraard zullen wij als reisleiders tijdens de reis jullie helpen om op de locatie ook nog weer de mooiste dingen te kunnen doen. Hier is de naam van die berg, die dus het eerste woord wordt soort van liefkozend tot Bjukul vervormd. En dat komt mij het beste uit, want anders weet ik niet hoe ik dit uit moet spreken. Dit is een hele mooie plek voor de zonsopkomst. Je ziet hier het eerste licht eigenlijk van beneden naar boven kruipen, de berg op. En bij deze rivier kunnen we echt ontzettend mooie foto's maken rond zonsopkomst. En dat is dat wat we tijdens een van de ochtenden zeker zullen gaan doen. Je kunt hier ook weer gebruik maken van filters om de sluitertijd langer te maken. Daardoor krijg je dat effect in die waterval wat je hier ziet. Vanaf de plek van de vorige foto is het ongeveer 10 minuten lopen naar deze locatie. En dat gaan we dan ook zeker doen, hè? Want op de vorige locatie, als we met twee groepen van 7 naar 8 deelnemers zijn, dan is dat wel wat veel. Dus dan lopen we met een groep lopen we door langs de rivier, de koepel, naar deze locatie. En dan hebben we allemaal uitgebreid de ruimte en de tijd om mooie foto's te maken. En dan wisselen we op een gegeven moment wisselen we weer om. Nou, deze locatie ligt daar ook weer vlakbij. Het is een iets andere berg, maar die ligt bij een klein plasje. En daar, als er een mooie windstille ochtend is, dan is dit ook zeker een hele mooie locatie om te bezoeken. Ja, compositie is iets waarvan we heel veel horen dat mensen de moeite mee hebben. En ja, wij wilden eigenlijk tijdens deze reis ook veel aandacht aan besteden om jullie wat compositietips en trucs mee te geven. En bij deze foto bijvoorbeeld, de foto zoals die nu zoals je die nu ziet. Door een heel klein beetje naar rechts of naar links te gaan, kun je die stenen op de voorgrond op een hele andere plek krijgen. En dan krijg je eigenlijk best wel een hele andere foto. Zonder dat die mooie achtergrond anders wordt. Dus dat zijn dingen die we op zo'n locatie met jullie samen willen laten zien. En daarvan ja, ook gebruik maken. Nou, dit is het Loch Tulla Viewpoint. En hier komen we sowieso op de heenweg langs. Maar als het dus een ochtend is met mist, dan is dit een fantastisch mooie locatie om naartoe te gaan. Omdat je hier van bovenaf naar die bomen toe kijkt. En dan is de mist door die bomen heen. Levert gewoon hele mooie foto's op. Nou ja, als het dan later op de ochtend is, dan gaan we weer verder en komen we bijvoorbeeld bij Black Rock Cottage. Heel mooi fotogeniek huisje met weer de Bjukul op de achtergrond. En hier met ook een mooie kei op de voorgrond gefotografeerd. Dit ligt allemaal van de locaties die we net zien, ligt eigenlijk allemaal aan de weg van het hotel terug richting Glasgow. En ja, hier kunnen we ons behoorlijk goed vermaken een aantal dagen. En wat ook aan die weg ligt, is het King's House Hotel. Je ziet hier in de verte, zie je een vrachtwagen volgens mij rijden. Dat is de weg. En dan heb je een kleine afslag, kom je hier bij het hotel wat je hier niet in beeld ziet. En daar zijn heel vaak zijn daar herten te vinden. En dan gaan we zeker ook even kijken of we die kunnen zien. En daar heb je weer de bugle op de achtergrond. En nou,
Als het een beetje mee zit, hebben we de herten in de buurt van het King's House Hotel ook als mooie fotogeniek onderwerp. Het zijn wel wilde dieren, dus we hebben daar een beetje geluk bij nodig. Maar bij het King's House Hotel zelf kunnen we ook lunchen. En uiteraard staat daar ook het typisch Schotse haggis op het menu. Of je daarvoor wil gaan, is aan jezelf. Lekker. Dat hoeft natuurlijk niet, maar eigenlijk als je zo'n reis doet, moet je toch eigenlijk wel een keer geprobeerd hebben. En in het King's House Hotel hebben ze de haggis in een soort andere vorm. Het is, normaal gesproken heb je het, ja, is het gemaakt van de maag van een schaap of een runderdarm. Maar maken ze er een soort balletjes van ook. Jolanda vergeleek het wel met bitterballetjes. Ik heb ze daar nog nooit geprobeerd, maar ik wil het eigenlijk best wel een keer doen. Je doen is best lekker. Ja. Weer een hele andere atmosfeer vanwege de dreigende bewolking. Dit is bij Loch Linne. En dat is in de buurt van een van de hotels waar we ook vaak op een reisdag van Glencoe naar Skye of van Skye terug naar Glencoe. Is dit een hotel waar we ook nog wel vaak komen? En dit ligt achter dat hotel, deze locatie. En dit is weer een voorbeeld van hoe je eigenlijk, ik bedoel. Het stond op het punt te gaan regenen, maar moet je kijken wat een sfeervolle foto's je op zo'n moment kan maken. Nou, op momenten dat er meer licht is, proberen we uiteraard daar gebruik van te maken. Dit is weer de River Coupal, waar we vanuit die watervallocatie die je net zag naartoe kan lopen. En dit is weer een heel ander moment waarbij er veel meer licht is. En dat geeft weer op een andere manier een hele mooie foto. Nou, even wat sfeerbeelden om jezelf in die omgeving te zien. Loch Leven is ook een meer vlakbij het dorpje Glencoe, waar heel vaak 's ochtends als het windstil is, en dat is het eigenlijk, nou, vind ik best wel vaak, dan heb je hier ook hele mooie reflecties en heel mooi licht 's ochtends om ook weer hele mooie foto's te maken. En bijzonder uitstapje, nou, dat ligt iets verder van het hotel dan de andere plekken, is Castle Stalker. Ik weet niet of er hier fans zijn van Monty Python. Maar dit kasteel is onderdeel geweest van de film Monty Python en de Holy Grail uit 1975. Linksonder zie je, zeg maar, in de inzet zie je daar een foto uit die film. En dat is Castle Stalker. En dat is ook gewoon een hele mooie locatie voor een zonsondergang. En daar willen we ook uiteraard naartoe. Ook hier kan je weer gebruik maken van filters. En een van de deelnemers zie je hier ook weer gebruik maken van filters. Dit is Hanny. Hanny heeft hier een grijs verloopfilter voor haar camera. En eigenlijk wel bijzonder. Hanny is doof. Maar we hebben eigenlijk als fotografiereizen ook wel een beetje een soort eer ervan om ook mensen als Hanny gewoon mee te kunnen hebben op reizen. En degene die je daarachter ziet is Hanny's begeleider, die gaat speciaal mee. En wij proberen altijd om het iedereen naar de zin te maken en om het voor iedereen zo goed mogelijk te maken. Dat gezegd hebbende, dit is wel een reis waarbij je wel enige fitheid moet hebben. En het is een reis waarbij we regelmatig in gebieden komen waar even geen geasfalteerd pad ligt. En waar je dus ook
over wat rotsen moet klauteren. Dus dat moet je je wel even realiseren voordat je de reis boekt. Maar het is niet zo dat we 3 kwartier lang over rotsen moeten klauteren om bij locaties te komen. Dus vanaf de parkeerplaats misschien een keer 10 minuten lopen. Nou, het Glenfinnan Viaduct, hebben we het net ook al over gehad. Het is in de werkelijkheid is het de Jacobite Steam Train. En ik ben blij om te melden dat hij weer mag rijden, want hij mocht in het begin van dit jaar niet meer rijden. Vanwege, en daar zijn ze in het Verenigd Koninkrijk gek op, veiligheidsmaatregelen. En ja, de oude wagons die gebruikt worden voor deze ja, historische trip, zeg maar. En je kunt namelijk een plek boeken op deze trein. Die voldeden niet aan de modernste veiligheidseisen. En toen is het eigenlijk gestopt. En toen hebben ze allerijl hebben ze een aantal voertuigen, een aantal wagons hebben ze aan weten te passen aan de laatste eisen. En nu rijdt hij gelukkig weer en kunnen wij dus ook op het goede moment klaarstaan bij het viaduct om dit soort foto's te maken. We gaan hier dus heen als we op weg gaan van Glencoe naar de Isle of Skye. En dan is het ongeveer een uurtje rijden vanaf Glencoe om een beetje aan te geven nou ja, wat de reistijden onderweg zeg maar, zo ongeveer zijn. En we proberen tijdens zo'n dag, als we van Glencoe naar Skye gaan, natuurlijk niet in één speer door te gaan naar Skye, maar onderweg op mooie plekken nog weer te stoppen. Hier zie je Arjan, heet hij. Hij staat hier bij het Glenfinnan Viaduct. En wat leuk is dat hij ons verraste met een foto voor tijdens de fotobespreking. Want we maken dus in de avonduren regelmatig doen we een fotobespreking. En dat is niet om je te bekritiseren, maar ja, want een foto is al geslaagd als jij hem zelf mooi vindt. Maar het is om tips te geven en ook om van elkaar te leren. En ook ik heb regelmatig, als ik bij een fotobespreking ben, ben ik verbaasd door wat een deelnemer gezien heeft, wat ik niet zag. Dus het is ja, voor iedereen eigenlijk leerzaam. En wat ik net zei, Arjan maakte deze foto op de plek waar we net stonden, waar iedereen gewoon het viaduct aan het fotograferen is, zag hij een boompje wat in de herfstkleuren stond, wat mooi aftekende tegen de achtergrond. En maakte hij met een telelens maakte hij deze foto. Nou, dat is een hele leuke verrassing om te zien tijdens zo'n fotobespreking. En dan maakt die fotobesprekingen gewoon echt ontzettend leuk. Je leert er ontzettend veel van. Dus als je tegen iemand zou zeggen: dit is een foto die gemaakt is bij het Glenfinnan Viaduct. Nou, dat is niet een typische foto van het Glenfinnan Viaduct, maar het is wel een hele mooie foto. In de buurt van het Glenfinnan Viaduct heb je ook nog een scheepswrak wat we nog even gaan bezoeken. Die kun je heel mooi fotograferen met Ben Nevis. De hoogste berg, of zo, nou, ik weet niet of het de allerhoogste is, maar in ieder geval een van de hoogste bergen van Schotland in de achtergrond. Die is hier weer in nevel gehuld. En daar gaan we uiteraard ook even heen. Nou, en onderweg hebben we sowieso mooie uitzichten. En wij weten wel mooie plekjes waar we dan even kunnen stoppen om daar weer gebruik van te maken. Hier rechts zie je ook weer een foto waarbij we eigenlijk gewoon een regenbui aan het fotograferen zijn. Ja, regen is niet altijd vervelend. Kijk, als je een hoosbui op jezelf krijgt, is het misschien even niet zo leuk. Maar 5 minuten later is dit het beeld en dan kun je de mooiste foto's maken. Onderweg naar Skye komen we ook bij Alien Donan Castle. Dat is het meest gefotografeerde kasteel van Schotland. En uiteraard zullen wij daarin niet achterblijven. Hangt een beetje af van onze tijdschema of we hem uitgebreid fotograferen als we naar Skye toe gaan of wanneer we weer teruggaan. Nou ja, en het is behalve
een hele mooie fotogenieke locatie. Is het ook nog een plek waar we even onderweg gebruik kunnen maken van het toilet? En er is een souvenirwinkeltje. Vanaf eigenlijk de brug, zeg maar, naar Alien Donut Castle toe kun je ook hele mooie foto's maken. Deze is van iets verder gemaakt. Hier zie je de hele brug naar het kasteel toe aan de linkerkant. En eigenlijk ja, al het water eromheen. En dit is een panoramafoto. En dat is ook een techniek die je tijdens deze reis goed kan gebruiken. En waar we ook uitleg voor zullen geven hoe je meerdere foto's kan maken en die dan tot een panorama kan samenvoegen. En hier zie je dus Loch Long, Loch Doig en Loch Alsh in één keer. En het zijn allemaal meren die met elkaar in verbinding staan. En ook wel interessant om te melden, het zijn meren, maar ze zijn eigenlijk toch ook weer, want ze staan allemaal in contact met zee. Dus het zijn, ja, zeg maar, zoutwatermeren onder invloed van het tij staan. En als we nog even teruggaan naar de vorige foto, hier zie je het kasteel bij laagwater. Bij hoogwater is in alle zeewier en zo is onder water verdwenen. En dan kun je weer een foto maken met een hele andere weerspiegeling. Dus het is elke keer ook nog weer anders als je er komt. Dan komen we op Skye en dan heb je een hele bekende oude brug. Daar is de Sligachan Bridge. En dat is een brug die niet meer in gebruik is, omdat er een grotere, nieuwere, bredere brug vlak langs ligt. Je kunt vanaf die nieuwe brug kun je foto's maken, maar je kan ook naar het water toe. En meestal proberen we het zo te timen dat we rond zonsondergang op deze locatie zijn. En als het niet lukt, geeft niet. Helemaal niet. Nu we een dag extra hebben, kunnen we altijd voor de zonsondergang weer hiernaar terugrijden. We hebben op Sky hebben we een ander hotel, uiteraard dan op Glencoe. En dit is goed te bereiken vanaf het hotel in Portree, waar we tijdens ons verblijf op Skye zullen zijn. Langs de rivier de Sligachan zie je kun je de bergwand van dat heet de Black Kulin Mountains. Die kunnen we ook weer op allerlei manieren in beeld brengen. En nou, ik vind dit ook weer typisch een ja, Schotse foto met de bergtop in Nevelen. Hier kunnen we ook weer gebruik maken van allerlei technieken om de sluitertijd wat langer te krijgen. En met ND-filters. We kunnen ook, en dat is bij die vorige foto gebeurd. Dan kun je misschien voorstellen dat het licht wat van de lucht komt en het donkere deel van de brug, en wat niet door het zonlicht beschenen wordt. Nou, dat contrastverschil is heel groot. En je kunt dus meerdere opnames maken en dan een zogenaamde HDR-foto maken. Nou, dat soort dingen leggen we allemaal uit hoe je dat kan doen. In Portree, het hotel in Portree is eigenlijk vlakbij deze gekleurde huisjes bij het haventje. En nou, hier kunnen we allerlei standpunten vinden om die gekleurde huisjes te fotograferen. Je hebt een hoger gelegen standpunt, dat is hier gekozen, maar je kan ook lager. En dat is hier. Hier zie je de huisjes zelf niet. Overigens, volgens mij is inmiddels dit bootje verdwenen. Dat vind ik heel jammer. Ik denk, een hele tijd heeft hij ja, een soort wrak daar gelegen, maar die is inmiddels weg. Je ziet hem op deze foto, zie je hem, ik weet niet of jullie mijn muis kunnen zien, zie je hem tussen de bomen rechts, zie je hem liggen. En vanaf het strandje daar, ja, het is een soort strandje, kun je ook nog heel mooi die huisjes fotograferen. En dan ja, iets verder naar links, zeg maar, dan waar deze foto is. Nou, allemaal mogelijkheden die we hier op Sky bij Importree ook kunnen doen. De Old Man of Stoore. Daar gaan we natuurlijk ook heen. De rit er naartoe is niet zo ver. En al terwijl we erheen rijden, zie je hem in de verte al. En vaak kunnen we onderweg bij een meertje ook nog even stoppen om ja, het water en dan de Old Man of Stoore in de achtergrond te fotograferen.
De wandeling naar de Old Man of Store is wel pittig. Dat is het meest pittige deel van de reis. Het is eigenlijk een uur klimmen. Maar dan word je wel beloond met een prachtig uitzicht. Dat zie je zo meteen ook op de volgende foto. Nu is er een soort, ja, zijn er trappen naartoe gemaakt. Het is wel aan te raden om als je om hier wat van die wandelstokken bijvoorbeeld mee te hebben. Dat helpt wel. En ja, als je het niet wil, als je het niet kan, je kunt ergens halverwege kun je ook ervoor kiezen om een ander pad te kiezen waarbij je eigenlijk langzaamaan weer naar beneden gaat. Maar dan kom je dus uiteindelijk niet op deze plek. En ik denk dat het de moeite waard is, maar nou ja, er zijn misschien redenen waarom dit niet lukt. Maar dat geeft niet, want dan hebben we een andere locatie die je wel heel makkelijk kan bereiken. Een hoge locatie, die we dan sowieso ook nog gaan doen. Maar dit is de meest pittige en dat is wel even goed om je te realiseren. Maar als je, nou ja, enigszins gezond bent, dan kom je hier echt wel boven. En we nemen gewoon de tijd. En als je op je eigen tempo loopt, dan is het te doen. Nou, en wat ik net zei, voor mensen die wat minder ter been zijn, daar is een andere route. Dan ga je een klein stukje omhoog, maar dan ga je linksaf en dan kom je onder rotspartijen langs. En dat is ook eigenlijk, heb je daar ook heel veel mogelijkheden om mooie foto's te maken. En dat is een pad wat een stuk vlakker loopt en beter te doen is. Nou ja, vanaf de Old Man of Store heb je natuurlijk prachtig mooie uitzichten. En dit is ook wel leuk om te zien dat zien we op dit plekje eigenlijk vaak, dat deelnemers allerlei verschillende kanten op uitzichten vinden daar mooie foto's van maken. Even iets over de groepen. Ik noemde net al, we gaan uit van 5 tot 7 deelnemers per fotograaf. We willen eigenlijk het liefst met 2 van dat soort groepjes zijn. Dat heeft vele voordelen. Bijvoorbeeld wat ik net noemde, één fotograaf gaat helemaal mee naar boven, naar de Old Man of Store. En de ander die gaat met het groepje mee wat het andere pad volgt. Je hebt niet per se een vaste fotograaf dan. Maar we proberen het zo te doen dat je wel steeds in hetzelfde busje zit. Bij dezelfde fotograaf in de bus. Maar tijdens de momenten dat we op locatie zijn, dan zijn we gewoon één groep. En hebben we 2 fotografen die begeleiden. En je kan dus aan beide ook gewoon vragen stellen. En deze opzet maakt het voor ons heel makkelijk. We kunnen heel flexibel zijn. We kunnen, als er een keer wat is, iemand helpen. Dus voor ons is dit de meest praktische oplossing. Dus ga ervan uit dat de groep, als er 2 groepjes zijn, als er 2 fotografen zijn, dan hebben we ongeveer 14 deelnemers. Maar dan hebben we ook 2 begeleidende fotografen. En er is er dus altijd één om je te helpen. Dit is Brothers Point. Die is niet zo bekend bij het grote publiek. Dat vinden we niet zo erg. Dan is het een keer wat rustiger. Loop je eigenlijk via een graspad richting de kust. Hier kun je ook weer, als het weer ineens omslaat, kun je daar ook weer fantastisch mooi gebruik van maken, zoals in deze foto. En door deze foto iets te onderbelichten, benadruk je juist het licht op die heuvel en op het huisje en de hele donkere lucht die daarachter zit. Dit is een foto onderweg. Je ziet eigenlijk op de,
Aan de rechterkant zie je net al even de Old Man of Store zie je weer uitsteken. En daar komen we, hè, dus we zijn 's ochtends naar de Old Man of Store gegaan. Dan zijn we doorgereden naar Brothers Point. En nou, je hebt daar nog een aantal viewpoints en een waterval waar we nog naartoe gaan. En op de terugweg rijd je dan door dit landschap. En als het mooi is, zoals hier, stoppen we nog even. Om daar ook wat foto's van te kunnen maken. We kunnen niet overal stoppen, maar daar waar het kan, dan zullen we dat zeker doen. Een extra dag in het programma betekent dat we ook nog naar de Quirain kunnen. En de Quirain heeft eigenlijk als voordeel dat je daar vanaf een hele hoge locatie kan fotograferen, zonder dat je echt te voet hoeft te klimmen, omdat de parkeerplaats eigenlijk bovenop is. We rijden gewoon naar boven toe en daarna kun je vanaf het hele hoge gezichtspunt fotograferen. En er lopen paden her en der. En je kunt op de rechterfoto zie je beneden de weg lopen. En boven, ik weet niet of je het kan zien, maar daar loopt een. Als je, is mijn muis in beeld, jongens? Is dat. Ja. Dus hier loopt een wandelpad. Nou, die hoef je niet helemaal te volgen. Want als je hem ook maar een heel klein stukje loopt, dan kom je bij een eenzaam boompje. En dan kun je die op de voorgrond pakken en dat hele, ja, de hele vallei daaronder in beeld brengen. En dit was ook weer op zo'n ja, ochtend dat er net even wat licht was, maar niet al te veel. En voor de rest is het gewoon een donkere, maar wel, ja, vind ik, hele sfeervolle foto geworden hierdoor. Dus dat is de Quirain. En dat is wat mij betreft een hoogtepunt. Is vanaf Portree 80 ongeveer 3 kwartier rijden. En dat doen we dus ochtends vroeg, voor zonsopkomst. En dan hebben we de zonsopkomst op deze locatie. Nou, die dag zouden we bijvoorbeeld de zonsondergang bij Talisker Bay kunnen doen. Voor de whisky-liefhebbers misschien een bekende naam. Maar je hebt daar ook een heel mooi strand waar je ook nog foto's kan maken. Een andere optie, en het is dus niet gezegd dat we al deze locaties gaan bezoeken, maar dat laten we afhangen van de omstandigheden. Is Elgol. Dat is ook best wel een eentje rijden, maar wel een hele mooie plek voor een zonsondergang. En ja, de beelden spreken eigenlijk voor zich, wat mij betreft. Nou ja, teruggekomen in het hotel zouden we nog het blauwe kwartiertje kunnen doen als we niet op een wat verdere locatie waren. Nee, wij zullen je weer helpen om bijvoorbeeld de lampen die je hier als een soort sterretje ziet, om je camera zo in te stellen om ook dat voor elkaar te krijgen. Nog een hoogtepunt, de fairy pools. Weer een korte rit, maar wel weer een wandeling. Hij is niet zo stevig als die naar de Old Man of Store. Maar hier is het ook even. Wat is het, Jan? 20 minuten lopen? Zoiets. Nou, een half uurtje, maar het gaat lekker geleidelijk. Ja. Het is een erg gemakkelijke wandeling. Het is een makkelijke wandeling, maar ligt niet direct aan de parkeerplaats. En dit is ook een bekende plek. En hier, ja, dit is, kleine en grote watervallen heb je hier vlakbij elkaar. En deze foto hier is wel een beetje het klassieke viewpoint, zeg maar. Met een berg met een ja, grote spleet erin. En als je besluit laarzen mee te nemen, komen ze hier goed van pas. Ja.
Nou ja, dan zijn we ongeveer bij dag 7 en moeten we weer helaas onze terugweg een beetje aanvangen. Dus dan nemen we afscheid van Sky. We hebben nog wat korte stops onderweg. Zoals onder andere bij een waterval zoals deze, waar we kunnen stoppen. Als we nog niet bij Ilion Donut Castle uitgebreid gefotografeerd hebben, dan kunnen we dat nu doen. En vanaf de loopbrug naar Ilion Donut Castle heb je eigenlijk ook weer allerlei mooie plekjes om mooie foto's te maken van de omgeving. Oh ja, nog even iets wat wel handig is om te melden. We zijn dus ervan uitgaande dat we met twee groepjes zijn, met twee busjes. Kun je altijd een van de fotografen vragen om de sleutel van de bus als je op een locatie even klaar bent of je wil even zitten. Vraag gewoon de sleutel van het busje en dan kun je gewoon terug naar het busje als je dat wilt. En als het hard regent, zit je dan ook nog droog. Dag 8, onze laatste zonsopkomst. Het is niet anders. We hebben dan een aantal locaties die we op de eerste dagen niet gedaan hebben. Die kunnen we nu nog pakken, zoals deze bij de Lac Kan Garb hut. Ik hoop dat ik het goed uitspreek en dat de Schotten me niet uitlachen. Die ligt vlakbij een ondiepe riviertje. Dat is eigenlijk weer de Koepal River, die we ook al eerder in beeld zagen. Die loopt hier heel vlak, loopt die hier eigenlijk langs. Ook weer mooie bergen op de achtergrond. En als het, zoals tijdens deze foto, tijdens het maken van deze foto, had je heel mooi licht op die berg, waardoor je de structuur van die berg heel mooi kan zien. Nou, je kunt hele mooie foto's maken vlakbij het huisje, maar je kan ook vanaf de parkeerplaats eigenlijk even tegen een bergwand een klein stukje omhoog lopen en dan heb je dit uitzichtspunt. Beide zijn heel mooi. En deze foto is veel dichterbij gemaakt bij het riviertje. Heel ander moment, hele andere sfeer. En beide gewoon leuke foto's. Nou, en op de terugweg zullen we weer kijken wat we zien en wanneer we nog even kunnen stoppen. En dan hebben we nog de Falls of Orkney. En dat is bij een brug die ook wat minder bekend is. En hier zullen we ook nog even stoppen. Dan komen we weer langs Loch Lomond, waar we op de heenweg ook langskomen, waar we her en der nog even zouden kunnen stoppen. En dan komen we weer bij Glasgow, bij het vliegveld. En dan is het tijd om in te checken voor de vlucht naar huis. En uiteraard heb je dan inmiddels van onze naslagwerk gekregen met alle tips. En daar staat bijvoorbeeld ook in uitgelegd hoe je panoramafoto's samenvoegt, hoe je een HDR-foto maakt. Dat staat allemaal in het naslagwerk aangegeven. Wat zit er allemaal bij deze reis in? Nou, vliegtickets van Schiphol naar Glasgow en weer terug. 7 keer logies en ontbijt. Het vervoer ter plaatse met de busjes. Alle parkeergelden. Alle foto-excursies, alle fotografiebegeleiding, de fotobespreking die we net genoemd hebben, het naslagwerk met de bijbehorende diafragmakaart. Je mag onze filters gebruiken. Dat zit er allemaal bij deze reis inbegrepen. Wat bevelen we aan qua fotoapparatuur? Een groothoeklens, minimaal 24 mm, maar het liefst nog breder. En als je geen full-frame camera hebt, moet je echt denken aan iets van 11 mm. Wie wel een full-frame, denk dan aan 15, 16 mm. Dat boompje wat je net zag, dat gele boompje, dat is met een telelens gemaakt. Dus ja, neem ook een 70, 200 of 100, 400. Wat je hebt, neem dat mee. Heb je zelf filters, neem ze mee. Dan kunnen we jou helpen om daar het beste uit te halen.
Maar zoals gezegd, wij hebben ook setjes filters mee die je mag lenen. Zonnekap, niet alleen handig tegen de zon, maar ook om de ergste regen van de lens af te houden. Een regenhoes voor je camera. Een statief, heel handig. We maken foto's met langere sluitertijden. Dat gaat je echt uit de hand niet lukken. Nou, nog zoals gezegd, heb je geen statief? Laat het even weten. Dan kunnen we kijken, zorgen dat we één voor je mee hebben. Een afstandsbediening voor je camera. Dat kan met een draadontspanner. Het kan ook zijn dat je een app hebt of zoiets. Maar dat is ook handig. Voldoende geheugenkaartjes. Zou jammer zijn als je op een gegeven moment niet meer verder kan fotograferen. En uiteraard een extra accu. Want we zijn vaak de hele dag weg. En dan heb je toch wel vaak een accu leeg. Een reinigingssetje. Zaklamp, hoofdlamp. Ook heel handig. Zeker voor en na, voor zonsopkomst en na zonsondergang. Wat zijn technieken waar we mee bezig kunnen? Nou, compositie, licht. Dat is niet zozeer een techniek, maar leren kijken, zeg maar. Filters, avondfotografie, belichtingsbracketing, HDR, daar hebben we het net al even over gehad. Focus stacking had ik nog niet echt genoemd. Dat is als je een voorgrondonderwerp heel dichtbij hebt en je wilt dat scherp hebben, maar ook de achtergrond helemaal scherp hebben. Ja, dan is het, dan zou je meerdere foto's kunnen maken die de scherpte op een andere plek hebben. En dat dan weer samenvoegen op de computer. Panorama's maken heb ik al even genoemd. Dat zijn dingen die we tijdens deze reis allemaal kunnen gaan doen. Kleding. Wind- en waterdichte jas en broek. Of een regenjasbroek over je kleding. Nou, je ziet hier een voorbeeld waarbij het echt wel even regende bij de fairy pools. Ja, daar moet je een beetje op voorbereid zijn dat dat kan gebeuren. Warme kleding. Het kan vooral, ja, als je ergens bovenop een bergpas staat, kan het best wel hard waaien. Over het algemeen is kleding in laagjes is aan te bevelen, zodat je gewoon ja, een laagje kan toevoegen of kan verwijderen. Altijd handig. Zeker handschoenen, muts, sjaal. Je staat stil. Je bent aan het fotograferen, maar je staat stil. Het is snel, zeker als het waait, is het zo koud, voelt het aan dat het heel fijn is om handschoenen aan te hebben. Hoge waterdichte wandelschoenen. Nou, je ziet hier op deze foto het soort gebied waar we zijn. Dus dan is het wel handig om wandelschoenen te hebben met goede ondersteuning voor je enkels. Nou, laarzen zijn hier ook handig op een aantal locaties. En ja, zo'n uitschuifbare wandelstok kan zeker handig zijn voor wat extra steun op de paden naar dit soort locaties toe. Nog wat algemene info. Paspoort. Je moet een paspoort hebben die geldig is tot en met de dag van de terugreis. Je kunt niet meer met een identiteitskaart naar Groot-Brittannië reizen, omdat Groot-Brittannië geen onderdeel is meer van de EU. Ruim bagage, 23 kilo. Nou, dit soort informatie komt natuurlijk voorafgaand aan de reis ook nog wel. Er zijn maximale afmetingen en meestal doen ze dat zo door te zeggen de lengte plus de breedte plus de hoogte mag dan maximaal 158 centimeter zijn. Handbagage, dat wordt je fototas. En hier staat maximaal 8 kilo, maar dat verschilt per maatschappij en ook per reis. Soms is het 12, soms is het 10, soms is het 8. Maar wat wel belangrijk is om op te merken, daar wordt bijna niet op gelet op het daadwerkelijke gewicht van de handbagage. Maar van belang, je fotoapparatuur wil je mee hebben bij je in het vliegtuig, want je wil niet dat die bagageafhandelaars daarmee gaan gooien. Heel belangrijk ook, de bagageruimte in de busjes is beperkt. Als iedereen zo'n hardschalen koffer meeneemt, dan gaat het er niet in passen. Zo'n flexibele duffelbag is gewoon het meest handige. En als iedereen dat doet, dan krijgen we alle koffers gemakkelijk in de busjes.
Ja, neem niet te veel mee. Het is, je hebt geen gala jurk nodig en geen smoking. Je kunt rustig een dag extra in een trui rondlopen. Als we dat allemaal een beetje doen, dan kunnen we het ten eerste makkelijk binnen de 23 kilo per persoon houden. En ten tweede kan het ook allemaal in de busjes. In Groot-Brittannië betalen ze niet met de euro, maar met Britse ponden. Mijn ervaring is dat je eigenlijk overal gewoon kan pinnen. En anders met een creditcard. Maar je kan ook geld ergens halen en dan contant betalen. Internet. De hotels liggen best wel afgelegen. Er is wel wifi vaak, maar soms komt daar gewoon niks doorheen. Dat is gewoon zo. In de omgeving van Klenko is het bereik met je mobiele telefoon best goed. En de laatste keer dat ik er was, is dat nog steeds zo, Jan? Is het nog steeds binnen je bundel of is dat nu ook. Het is allemaal binnen je bundel, klopt. Tenminste, ik kom er net vandaan. Ik heb nog geen enorme claim gekregen van de KPN. Meestal krijg je ook wel een sms'je dat je bundel gewoon geldig is op het moment dat je loopt. Limiet bereikt. Nee, dat is allemaal prima. Kan binnen je bundel. Dus je kan binnen je databundel kun je van internet gebruik maken. En dat gaat in de omgeving van Klenko gaat dat vrij goed. Maar op Sky is dat vaak wat minder. In Portree zelf zal het wel gaan. Maar als we bij de fairy pools bijvoorbeeld, weet ik niet of je daar goede internet kan verwachten. Dat is wel even handig om te weten. Maar we zijn toch met fotografie bezig, dus wat moeten we met internet? Het is 1 uur vroeger dan in Nederland. Valt dus allemaal mee qua tijdsverschil. Jetlags hoef je niet te verwachten. Het is 220 volt, maar het is wel een ander stopcontact. Je moet dus een verloopstekker voor Groot-Brittannië mee. Een type G heet dat. Zorg dat je er een hebt. En als je dan een contactdoos meeneemt waar je drie dingen op kan aansluiten, dan kun je met die ene verloopstekker kun je al je opladers kun je gebruiken. Dan de data van de komende reizen. 27 april tot en met 4 mei volgend jaar en 6 tot en met 13 oktober. En dat is dus beide keer is het 8 dagen in vergelijking met het voorheen waarin we 6 dagen hadden. Alright. Nou, als je dit interessant vindt, leuk vindt, we hebben bij Fotografie Reizen een nieuwsbrief. Schrijf je daar vooral voor in, dan houden we je op de hoogte van reizen, van nieuwtjes, nieuwe reizen. Maar ook hebben we blogs over fotografieonderwerpen op onze website. We hebben fotografiecursussen, lezingen. En kijk ook eens bij de reviews over fotografiereizen. Want over het algemeen zijn mensen best enthousiast over onze reizen. En dat was eigenlijk wat ik te vertellen had. En Willemke was heel stil, dus er zijn of geen vragen, Ja, of je ik hebt denk dat gewoon ik al heel behandeld. duidelijk was. Maar er komen nu een aantal vragen. Ik was net al even aan het opzoeken. Valt dit in de schoolvakanties, de datum? Daar ben ik even aan het opzoeken. Misschien kun je ondertussen de vraag beantwoorden: hoeveel hotels zitten er in de reis? En wat de kosten voor de reis voor de toeslag van één persoonskamer? Volgens mij zijn de prijzen nog niet bekend voor deze reis van 2025. Ja, dat weet ik ook niet. Als ze nog niet op de site staan, dan zijn ze nog niet bekend. Nee, Dat heeft ik denk alles dat te we te maken. maken met dat de hotels en de vliegmaatschappijen hun tarieven voor volgend jaar nog aan het bepalen zijn. Ja. En hoeveel hotels er in deze reis zitten? Volgens mij kan het een beetje verschillen, maar we hebben één hotel in Glencoe, één hotel op Sky. En dan gaan we op de terugweg gaan we weer een overnachting in Glencoe hebben.
En dat kan dezelfde zijn als waar we de eerste keer waren, maar het kan ook een andere zijn. Dus twee of drie verschillende hotels. Ja, de oktoberreis valt niet in de schoolvakantie. En even kijken, de andere reis, welke datum was dat? Zeg maar in. Tot 4 mei, tot en met 4 mei, die Tot week. en met 4 mei, ik ga even kijken. Daar zit wel een meivakantie in, dus dat is wel een schoolvakantie. En dan kun je bijboeken. Ik denk wel dat ze dat voor je kunnen regelen, alleen geef het dan wel even aan. Ja, als je bij je boeking of nee, je kan vooraf kan je ook mailen naar, dat staat nu in beeld, info@fotografiereizen.nl. Dat soort dingen kunnen eigenlijk bijna altijd. En dan wordt het voor je bijgeboekt. En ik zie ook een vraag over de toeslag voor een eenpersoonskamer. En je kunt Die... inderdaad boeken op indeling of op basis van een eenpersoonskamer. En dan geldt er inderdaad een toeslag. Maar omdat de prijzen nog niet bekend zijn, is ook de toeslag op dit moment nog niet bekend. Alright. Toen bleef het stil. Ja. Geen vragen meer, jongens. Ik denk dat je heel duidelijk was. En nou ja, mochten ze aan naderhand nog vragen hebben of dan kunnen ze altijd even contact opnemen met het kantoor natuurlijk. Via de mail of even bellen tijdens kantooruren. Ja, uiteraard. Ja, graag gedaan. Alle eer aan Ron, die heeft heel duidelijk verteld over alles en uitgelegd. Heb niks Heb van. goed gedaan. Zeker heel graag gedaan en dankjewel. Dank jullie voor jullie aandacht. En ik hoop jullie te gaan zien tijdens een van onze reizen. Dan zullen we nu afsluiten. Dank allen. Degene die met me Ja, meegaat, ik bedankt. zie jullie in het voorjaar van het komende jaar. Bedankt iedereen. Dag.